staat voor zeer grote uitdagingen voor projecten als deze. En het zien van studenten bevordert ons met vertrouwen dat we op de goede weg zijn. Zorg, mensenwerk, kennis en training zijn derhalve de belangrijkste investeringen. We hebben vandaag de BAS-uitreiking gehad voor de studenten. En dat is een 6 maanden opleiding die is geweest. En we hebben nu de certificering gehad daarvan. En dat heeft vandaag plaatsgevonden, online. De lessen zijn via de Amstel Academie verlopen en is allemaal online gebeurd de afgelopen 6 maanden. En studenten hebben samen met Curaçao, met Sint Maarten, met Bonaire en Aruba de lessen gevolgd online. Deze verkorte opleiding is eigenlijk een voortraject voor het acute cluster. Voor de opleidingen. Zij volgen eerst de basisacute zorgopleiding en daarna gaan ze nog een vervolgtraject volgen voor de intensive care, cardiac care, voor de recovery en voor de spoedeisende hulp. De samenwerking ging heel goed. Studenten hebben veel van elkaar kunnen leren. Ze hebben veel opdrachten ook samen moeten maken. Dus ze hebben goed kunnen samenwerken uiteindelijk. Nou, ik wens studenten heel veel succes in het vervolgtraject en het allerbeste toe. En dank in ieder geval namens het ziekenhuis dat jullie dit willen doen. Dat je je eigen leven voor deel opoffert, maar dat je iets heel moois van gaat maken. Dus dank jullie wel, geniet ervan en heel veel plezier. Dat is een project hobby-intensief. Nossa studia full-time e nossa trabalha full-time riba piso também, pero está fun. E bueno, nosso diploma, so estou feliz. Minha escola passei base como para educar me mesmo e vai mais dieptegang de minha studie e também para mim ter suficiente kennis para ajudar minha patiënten aan te drinken. Het dieptegang op dat welke verschillende ziektebeelden aan te gaan en intensiviteit die de patiënt dan malo aan te drinken, te zien compa behandelen. Sigue trabajar como enfermero na emergencia y que otra oportunidad hospital tengo para ofrecer.